Juniors juffen zijn jaren. Hier komt er een aan met een balk. Is dat een konijn? Ze zijn echt heel leuk aan het spelen. Hallo allemaal. Wij zijn de Nagelkraakjes. Leuk dat jullie kijken naar deze vlog van vandaag. En het is een hele belangrijke dag. Want? De juffen zijn jaren. Juniors juffen zijn jaren. En hij mag nu in verkleed naar school. En we gaan met de fiets. Want ik heb eindelijk weer een keer 's ochtends tijd om te fietsen. Gebeurt echt en op te halen, want het is, het is al 3 weken geleden. Het is echt heel lang geleden, hè, dat we gefietst hebben. Ja. Vind ik wel jammer, maar ja, af en toe is het bij ons is het echt, of we moeten heel veel werken, of we hebben echt heel rustig. Maar het is eventjes, even heel druk. Ja. Mason kijkt onze vlog zo. Wie? Mason, die zit bij mij in de klas. Nou, Mason, en zie je junior nu? Heel rustig is ook alleen in ons schatje. Dat kan niet. Ik zit in een tas, junior, voor de juffen. Heel veel chocola. Heel veel chocola. Madelief die gaat ook mee. En wij gaan nu. Dus ja, doei. Doei, laat de mama die kan wel lekker mooi opruimen. Huh? En dan gaan we even mama filmen hoe ze gaat opruimen. Oh, we moeten haar nog doen, de bril, de lenzen nog in. Hey, kom, we gaan mama filmen. Ja, en ik ga zo naar Etten-Leur schapjes in elkaar zetten, alles met een loodgieter bespreken. We gaan mama filmen. En kijken wie er allemaal aan het werk zijn. We gaan filmen hoe mama het doet. Het is wel geleden dat ik in Etten-Leur ja. We gaan mama filmen hoe... Ja, dus je mag filmen hoe mama liefde schoenen aan doet. Hoe is het? Je moest even twijfelen. Hoe is het, vriend? Hoe is het, vriend? En dan gaan we zo meteen ook nog mama filmen. Hier in een sleet schortje. Voor Merel. Merel. En daar zijn de. Daar, hier zijn de. Stoere handen van de stuk in het rond. Een rietje. Waar staat je? In het rond. Al de gedoe is misgaan. Blijf ik sterren. Nee, ik ga te kwaad. Nou, die nagelkerren. Ben je nou aan het filmen? Dat hebben we toch niet aan. Op avontuur. Nee, Sophie die is het liedje van de musical van Stammer aan het zingen. Ja. Dan komt dan weer in de musical sfeer zitten natuurlijk met Guus, want die is sponsor met de musical bezig. Hier sprook je heel veel groepjes. Maar goed, je zal gaan winnen. Kom opeens een harde knal. En ligt het. Ik denk de als er nu iets misgaat, blijf ik sterk. Ja, het is middag. En maar zijn... ik ga wel even mijn schoen uitdoen. Ga maar je schoen uitdoen. Wij zijn even onderweg naar Halsteren en we hebben Louis meegenomen. Daar kan ik misschien wel even loslaten, daarachter. Want hier is, daar is een strandje met zoet water bij Bergen op Zoom. Ja, dat is voor Louis even leuk hier zo, gewoon bij het bos. En we denken even kijken hoe dat hij reageert zo op zo'n strandje. Oh, nou, hij gaat dus drinken. Dat wilden we dus even zien. Dan even een stukje wandelen. Mag ik hier ook in? Weet je met mijn voeten? Ja, ga maar. Heb je schoenen uit dan, hier. Die vissen doen niks. We hebben alleen geen handdoek bij. Voel je alsof het water warm is? Het is modder. Het is modder, ja. Maar ik ga lekker spelen. Had ik maar een emmer mee. Ja, als het hier echt zomer is, kun je lekker met een handdoekje lekker naar zon ook en zo. En lekker spelen. En in het water. Maar dus lekker. Altijd heel druk. Ja, daar lig je wel onder rollen, ja. Ik snap ook niet dat mensen er niet op rijden. Ik vind het echt heel slordig. Ik heb altijd een zakje bij. Ja. Vind je het leuk, Louis? Ja, wat?
Ga nog maar eens kijken bij het water. Hé, hey, daar! Berg op die berg mag Louis los. Ja, dan klimt hem maar op. Dan komt hij naar jou. Als jij nou eerst loopt... Dan gaan jullie met me mee. Ja? Maar dan moeten mijn schoenen hier wel blijven. Ja, dat is goed. Zal ik jouw schoenen dragen dan? Op dat gras kun je met blote voeten lopen. Oké. Okay. Ga maar. Ga je mij filmen hoe ik op het gras of op de berg ga? Ja. Junior, ja? Zie je al die witte bloempjes hier zo? Ja. Hoe heette die? Molentje. Ja. Nou, laat hem maar los. Kijk maar wat hij doet. Hier, kan het. Oh, hij is het junior. Hey, Louis. Nou, hij gaat niet met jou mee. Oh ja. Hij is sneller dan jou hoor. Ja, kijk maar. Ingehaald. Hey, Louis, kom eens in de gat. Misschien gaat ze meteen in de gat vallen. Waar ben je? Dan moeten we hem zo meteen nog vangen. Woep. Nou, dus de Louis de eerste keer buiten echt los. Ja. Ik zeg net tegen Sophie, we moeten eigenlijk een stokje hebben voor apport. Dus hier komt er een aan met een balk. Zoiets, ja. Kijk. Kijk, oh, hij gaat heen, hè. Ja, zo'n stokje, ja. Dat is weer een stokje. Pas op, hè, met die balk. Heet dit een balk? In een goud is toch een balk, hè? Louis is echt... Louis ging erin. Hij vindt het heel leuk. Ik ga deze in de rivier gooien. Nee, die leg je gewoon op het gras. Waarom? Ja, dat moet. Ja, dat hoort zo. Daar lacht hij en dan laten we hem liggen. Hij doet een beetje stoer, maar... Louis! Goed zo! Goed zo! Nou, dat vindt hij leuk, hoor. Ik ga jou vangen, te gaan. Ja. Ik ga hem weer aanlijnen. Ja, dan moet ik even mijn tas. Ik hou jouw tas wel vast, ga jij maar aanlijnen. Hoe? We flatsen in het water. Hoe doet Sophie Louis aanlijnen? Ja, komt hier. Ja, kom maar bij het baasje. Nee. Kom maar. Is dat zo'n konijn? Dat is een soort hamster. Ja, een konijn. Kom, Louis. Ja. Junior, ga je mee? Nee, ik ben aan het filmen. Hoe doet Sophie Louis aanlijnen? Louis! Chips, nou is hij naar de overkant. Hij komt wel. Hij is bij dat meisje. Louis! Nee, leg hem op het gras, daar lacht hij. Zo!
Ja, is ook goed. Hé, hey, ik ga maar weer over je heen te lopen. En als ik val, dan ga ik het hele tijd nog een keer proberen. Nou, mama, is het gelukt? Zwemmen! Heb ik een bandje? Ik ga een beetje naar mijn voeten. Oh. Ja. Ja. Hoe heet die van jullie? Louis. Louis die komt net een soort familielid tegen, een toypoedel. En Louis is natuurlijk een halve toypoedel. En ja, hij springt daar in het water net. Ja. Wij moesten echt lachen. En hij heeft zijn bandje nog om, dus hij kon het niet uitschudden. Dus... Oh. Ze zijn echt heel leuk aan het spelen. En dan zie je wel dat Louis niet veel is. Nee, als die vak er blijft er van over, hè? Een jetski! Het is een jetski, ja. Laten we maar flex spelen. Ja. Er is vandaag bij ons iets heel bijzonders gebeurd. Voor ons heel bijzonder. Het is niet heel bijzonder, hoor, maar we zijn eigenlijk voor de eerste keer, eigenlijk een beetje sinds wij verkering hebben, niet op woensdagavondfeest uit eten. Ja, daar kwam. Ik was aan het koken en ik had om 6:00 een afspraak in Roosendaal en dat ging ik dus niet redden. En dan zouden we daarna wat gaan eten. Maar ja, ik was aan het koken en het eten zag er lekker uit. Dus ik heb de afspraak gebeld, kan het 7:00. En we hebben besloten om thuis te eten, we hebben het gewoon iets te druk. Ik heb een afspraak trouwens in Roosendaal, want er komt een nieuw koffiezetapparaat morgen. Ik hoop dat jullie mij kunnen verstaan, want Madelief is met de Belgische meisjes vrolijk aan het... kletsen. En Junior ook. Ons koffiezetapparaat in Roosendaal is eigenlijk te groot voor Roosendaal. En we hebben in Halsteren en Oude Mos hebben we een nieuwe koffiezetapparaat. En die is wat kleiner en die werkt wat fijner. Dus we hebben een nieuwe gekocht voor Roosendaal. En we hebben vandaag op internet gezet van te koop. En we hebben gelijk al een paar die interesse hebben, ook een bedrijfje uit Oude Mos. Dus die komt vanavond even kijken, die kennen we ook. Dus dan richt ik me even eerst alleen daarop. En dan ga ik nou zo even uitleg geven over de koffiemachine. En dan ga Sofie even zoeken. Ik heb net gebasketbald, dus... Oh, ik hoorde daar een deur. Oh! Ja, Sofie, ik zei net. Er was vanavond iets heel bijzonders. Wat zou ik dan verteld hebben? Nee! Jij vindt het heel belangrijk. Ja, date night. Ja? Ja. De eerste keer sinds wij verkering hebben, denk ik. Ja, dat denk ik ook, ja. Het eerste jaar toen we verkering hadden, deden we dat niet. En het tweede jaar ook niet, maar... Dan gingen we altijd, ja, een beetje kijken. Ja. Maar eigenlijk sinds we kinderen hebben. Dus ja, stel dat heel erg vast. Hè? Ja. Ja? Vind je ze niet leuk, al? Nee, dat klopt. Een beetje heel goed. Ja, we halen er nog wel in. Jo. Spanje of zo. Weet je hoe lang dat duurt? 6 weken ongeveer. Zijn ze weer lang? Ja, 7 weken denk ik. En tussendoor hebben we nog 1 nachtje. Volgende week hebben we een bruiloft. Ja. En dan blijven we daar slapen. Ja, dat ligt er ook aan. Hoe ja, dat ligt er een beetje aan. We zitten natuurlijk met de ijskeuken. Dat is echt wel... Oude Bos gelukt het gewoon niet meer. Het is zoveel ijs geworden. Dat je weet dat je daar naartoe gaat. Ja, dat je ook niks meer... Om het te ordenen. Ja, en, te er staat bijvoorbeeld, we hebben een afspraak met een limoncello-maker. Ja, een afspraak. Die heeft alleen de schil nodig. Ja, daar staat nog 800 kilo citroensap in de vriezer. In Oude Mos. En 80 emmertjes van 10 kilo. En net de leur, plek zat. En dat weet ik. Dus ik heb vorig jaar ook, hoeveel liter heb jij nodig? Want het lekkerste citroenijs heb ik van hun... Citroenen. We hebben ook gewoon de gewone citroenleverancier. Maar ja, dat is niet zo lekker, want hij pakt echt die Siciliaanse citroenen voor die limoncello. Junior. Ja, Junior zit te chansen. Hij is helemaal weg van die Belgische stagiaires. Ja, Madelief ook. Ja, Madelief ook, ja. Dat vinden ze interessant, hè? Louis is inmiddels weer opgedroogd. Ja, ja, Louis die zag er niet uit. Maar hij loopt hier nou rond. En Floortje, als ze thuis is van de hok, die gaat ze hem wassen. Maar eigenlijk zie je het niet, maar je ruikt het wel een beetje. Je ruikt het, ja. Hij vond het een beetje zand tussen de haren. Hij vond het heel leuk in ieder geval. Hij was ook gewoon lekker aan het spelen. En als hij echt nog jong is, denk ik een puppy. Ja, hier staan nog 3 bordjes en 3 repjes.
voor de kinderen die nog hockeyen zijn en werken. Nauwtje is nog werken en dan nog twee zijn in hockeyen. Gaat het goed, Junior? Ja. Ja? Beetje zeven. En gaat het hier goed? Ja, ja. Oh, help met, jullie helpen met huiswerk. Ja, ja, madelief. Ik heb 100 opdrachten, dat denk ik dat ze voor 3 weken al gemaakt. Oh, nou, dat huiswerk van tegenwoordig is wel leuk. Ja. Zo wil ik mijn huiswerk ook wel. Ja, ik kan gewoon een rekenmachine opzoeken. Ook, en je kan gewoon, als het goed is, dan... Ja, man. Als het niet goed is, kun je een ander getal proberen. Nou ja, ik ga naar Roosendaal koffiezetapparaatje uitleggen en hopelijk in een busje stoppen. Ja. Het is een mooi ding. Hij was €8.000. En nou kost hij 750 en hij is 6 jaar oud, 7 jaar oud. Hij is goed, maar ja, moet ook af en toe... ja, voor de efficiëntie in ons bedrijf. Ja, moet er gewoon naar anderen komen. Dit was een dagje uit ons leven. Allemaal bedankt voor het kijken naar deze vlog van vandaag. Morgen om 4 uur zijn we er weer. En we hopen dat je abonneert. Houdoe.